was er 16. Hier is het grote verbond gesmeed dat de basis legde voor het grote keizerrijk van keizer Karel, waar de zon nooit onderging. Uit dit huwelijk is dan Karel geboren in 1500 in Gent. Het was een vruchtbaar huwelijk, want er waren 6 kinderen. Ferdinand, de enige broer, en dan nog 4 zusters. Ze zijn hier in Lier aan elkaar voorgesteld, s'avonds, voor het allereerst. Philips was een dag te laat, want hij was op jacht in Tirol. Maar toen ze elkaar voor het eerst zagen, was het liefde op het eerste zicht. De vlam sloeg onmiddellijk in de pan en Johanna kon niet meer wachten. Er moet ongelooflijk veel volk geweest zijn. We weten alleen al van de Spanjaarden dat ze met 20.000 man onderweg waren met vele, vele tientallen schepen. Dus ik mag vermoeden dat van de kant van de Habsburgers en de Bourgondiërs er ook een enorm gevolg was van edellieden en adellijke. De burgers hebben ook allemaal mogen meegenieten, want er was Rijnwijn en dubbel bier voorhanden in overvloed. De dag van het huwelijk waren er ook al grote feestelijkheden en plechtigheden. En bij die brug, die toen een houten brug was, stond een stellage opgesteld waar de Rederijkerskamer de groeiende boom een theaterspel heeft opgevoerd. En het enthousiasme van de Lierse bevolking was zo groot dat die houten brug toen onder het geweld is eigenlijk ingestort. Verschillende Lierenaars zijn in het snelstromend water terechtgekomen en enkele zijn daarbij verdronken. Het is er wat bijgesleurd, denk ik, dat de mensen dus tot een stuk in de nacht zouden gewacht hebben om iets op te vangen uit de slaapkamer van Philips en Johanna. Ik denk niet dat dat historisch juist is. Het is een van de best bewaarde geheimen van Vlaanderen, denk ik. Heel weinig mensen weten het en ze vermoeden allemaal dat dat gebeurd is in Brussel of in Antwerpen of in Brugge. Maar dat dat in Lier was, hebben ze nooit vermoed of nooit gedacht. Het was een verrassing natuurlijk dat wij het kregen, hè? Maar de aanleiding was dus Hendrik van Bergen, de bisschop, die van Lier was en die ervoor gelobbyd heeft om het hier in onze stadsmuren te krijgen.